Make-up betekent voor mij niet zo heel veel. Ik vind make-up bij mij altijd wat ouderlijk maken. Dan word ik een soort van moeder. Ik ben natuurlijk ook moeder, maar ja, je wil natuurlijk wel jonger uit blijven zien. En als ik naar een première ga, voel ik me ook wel een beetje sexy als ik heel mooi ben opgemaakt. En dat vind ik wel mooi, maar zelf maak ik er eigenlijk altijd een kliederboel van. Ik vind het eigenlijk ook jammer dat heel veel van die jonge meiden zich helemaal vol smeren met make-up. Dus ik ben eigenlijk heel erg blij dat ik het er nu af ga halen. En ik vind dat er veel meer vrouwen zelfverzekerd kunnen zijn met hoe ze er gewoon van nature uitzien. Ik snap wel dat als je je soms onzeker voelt, dat je je wat zelfverzekerder voelt door make-up. Maar doe het alsjeblieft niet te veel, want dat is gewoon echt niet meer mooi. Het allermooiste aan mezelf vind ik natuurlijk mijn billen. Daar train ik 24/7 voor. Nee, even zonder grap. Als ik kijk naar mijn gezicht, dan denk ik wel mijn ogen. Dat vind ik het allermooiste van mezelf. En daarnaast vind ik qua karaktereigenschap wel eigenlijk heel mooi dat ik nooit opgeef. En dat ik zelfs als mensen zeggen, je kan het niet, het gaat je toch niet lukken, denk, mag maar eventjes, het gaat me wel lukken. Mijn moeder heeft mij vroeger altijd geleerd dat je alles in je hele leven kan bereiken als je het maar echt wil en er wat voor doet. Mijn dochter is 15. Ze draagt geen make-up. Ze vindt zichzelf mooi zoals ze is. Ik hoop gewoon dat er veel meer mensen geloven in hun dromen en niet zo onzeker zijn en niet denken dat je het niet kan. Want je kan het wel. En je bent mooi zoals je bent, zonder make-up. En met zelfvertrouwen. Ik wil graag alle vrouwen, dames, meisjes in Nederland oproepen om je make-up eraf te halen, een selfie te maken. Post het op social media met de hashtag #loveyourselfie en deel het met ons.